Zo goed, man. We zitten nu achteraan, sir. Ik moet een doodstuk van die front. Wat? Van wie? God, non, jullie, wat fucking geweldig! Kan niemand mij even helpen? Ik zit vast. Help maar twee. Sorry, ik heb geen armen. Kapitein Snurf. Wat is er, zuster? Ze hebben onze ruimteschip verslagen en mijn dochter meegenomen. Maar hoe kan dat? Dat is verschrikkelijk. Die ruimteschepen waren fucking duur. Nu is het oorlog. En mijn dochter dan? Hé, hey Hans, er is geen koffie meer. Dan neem maar een kopje thee, of zo. Nee. Zeg, maar alsjeblieft, vraag niks over gisteravond. Alsjeblieft. Hebben jij een dochter van de... Nee. Wat ziek idee, weer een te hard rijder. R2, waarom loop je zo raar? Ik moet plassen. Kom dan maar snel mee. Plas op mij. Ik weet het niet hoor, blonde vriend. Ik snap er niks van. Nee, ik snap er ook niks van. Het boerland hadden wij zoiets niet. Wij mogen een koeien voor de lol. Maar meer was er ook niet te doen, meneer. Mooi mond, zit er even hoe? Wie durft er een rondje tegen mij? Ja, heb ik het gas vanuit? Popcorn bakken? Mislukt. Godverdomme! R2, wat zie je eruit? Ja, ik moest eigenlijk poepen. En hierom mogen jullie niet kijken. Het spijt me verschrikkelijk, meneer. Hij kan er niks aan doen. Hij stinkt gewoon heel erg. Dat moet ook niet uitzien, die poep. Goed mee, Lucas. Nou, veel succes met de poep. Nadat ik mijn dochter was kwijtgeraakt, ben ik allemaal anders gaan kijken naar dingen. Ik bedoel, ik ben dan wel de zwarte heerser en de meest coolste gozer van de hele wereld. En het hele universum eigenlijk ook wel. Maar is dat wel alles? Ja, want ik dacht aan pop, ik dacht aan corn. En ik dacht wat, rijmt er op corn. En toen bedacht ik me dat ik best wel naar de play moet. Zeg maar. Dus dan ga ik in. Dat is goed, Sorteertje. Hallo, daar ben ik weer. Oh, daar ben je weer, Sorteertje. Ik heb een zwarte heerser gelegd. Met een zwarte heerser zijn er 57. Dat is ook weer informatie van de diversiezer. Ik zeg vanmiddag een frikandel maken. Als ik hem nou op dek, dan moet ik echt raken. Frikandellen doen me nu dikke na een dikke poef. En dan ligt eigenlijk kant op de stoep. Het doet me denken aan een dikke kont. De signaal van een grote grond. Zeg, doe eens even normaal. Zo heb ik je niet opgevoed. Zo, Lucas blijft wel een tijd weg. Wie blijft er lang weg? Niet meer. Kom eens hier, lekker ding. Oh ja! Yeah, yeah, yeah.